Tonke mandje altijd blier. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een taart voor Cornelia. Tomke, Romke en Jannejoe watje in de zandbak. Ze bakken zandkoekjes met de vormkes. Ik vind hier nou niks meer aan. Zullen we wat oors bakken? Ja, ik weet al wat. We kunnen wel een taart bakken. Ja, een hele mooie taart. Een taart voor Cornelia. Oh ja, Tomke pakt zijn mooiste ammerke. ik weet wat. Het wordt een verrassing. Cornelia mij de taart net zien. We toch Cornelia een blinddoek voor. En dan pruwelitten. ja, leuk. Zullen we hier het zon in scheppen? Dat is goed. Ze scheppen het ammerke vol. Tomke maakt het zand wat wierd, met wetter uit zijn jitter. Ik stap het zoveel stief met mijn pootjes. Zullen zo goed ik dat kind? Stap. Nou moeten we de taart omkeren, Tomke. Ja. Waar zetten we de taart op? Oh, Cornelia die had een houten planken in de keuken. Daar kan die taart mooi op staan. Ik haal hem wel even op. Gelukkig. Cornelia is net in de keuken. Tomke helpt gauw de planken uit het oorjogkastje. Sa, zet het ammeke maar op een kop op een planken, Jannejoe. Oeh, de taart mij net uit elkaar vallen. Dat zou snel wezen. Ik doe heel voorzichtig, Jer. 1, 2, 3. De taart stiet mooi rjocht op. Ik vind het nog net een echte taart, Jer. Hij is keel. We moeten hem nog versieren. Dat is een goed plan. Maar hoe doen we dat? We moeten versieringjes ziekje. Oh ja, bloemkes en toekjes en bledjes. Oh ja. De baan struinen de tuin terug. Ze vinden van alles. Oh ja. Tomke vindt ik nog een mooi toekje. En een slakhuisje. En een veerke. En knielenkeutels. Ze prikken alles op en in de taart. Oh. De taart wordt prachtig. Deze ik, hè? Ja. Sa, de verrassing voor Cornelia is klaar. Ja. Oh, wat ze is hem lekker vinden. Ja. Zo dit bloemke ik nog. Maar nou moet de taart nog naar de keuken. Romke, zo even of Cornelia in de keuken is. Ze mij de verrassing net zien. Oké. Romke draaft de hoes in. Hij komt dadelijk weer om. Cornelia is net in de keuken. Ze zit in de kamer te bellen met de smartphone. Mooi. Voorzichtig rennen ze de keuken in en tillen de taart Ja. op het oorjocht. Ja, dat is lachen. Dan keer ze de kamer in. Cornelia is klaar met bellen. Cornelia? Wat een verrassing voor jij. Een verrassing? Van mij? Ik ben gek op verrassings. Waar is die verrassing dan? In de keuken. Hij staat op het oorjocht. En de meeste verrassing nog net zijn. Mast een blinddoek voor haar. Je maakt je mij wel heel nieuwsgierig. Wacht je, dan ben ik dat doekje zelfs al vereren. Oké. Jannejoe en Tomke Ja. jouwen Cornelia een hand Sa. en brengen haar naar de keuken. Ja, sa. De verrassing stiert op het oorjocht, Cornelia. Riet eens wat het is. Ja, ik weet net Tomke. De kist het opbieden. Was het even spreeuwen? Nou ja, doe dan maar. Ik ben benieuwd wat voor lekkers wat je maken. Kom maar die hoorn. Cornelia neemt een hapje van de taart. En? Ja? Ze pruwt en dan spuit ze het uit in de wasbak. Wat smaakt dat vies.
Wat is dit? Oh. Wat ga je hem dienen? Nou ja, een taart voor die makker Cornelia. Dat weer een verrassing. Zomaar. Cornelia tot de blinddoek oh. Tja. Je moet nog een prachtige taart maken. Maar ja, zo'n taart kunnen wij net echt opeten hier. Die smaakt het echt niet lekker. Bah. Cornelia neemt een slokje wetter en speelt de moelen om. Nou, zullen we dan nog maar een echte taartkeepje? Oh, lekker. Oh ja! Maar zonder kniekenkeutels. Ja. Nou, kom maar mooi. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.